Ik heb de lente in mijn bol. En dat op zo'n mooie najaarsdag als vandaag. En over bollen gesproken, dit is een verwilderingsbol en daar gaat het vandaag over. Want als je deze plant in het najaar, heb je in het voorjaar heel veel kleur in de tuin. En ja, tuinieren is vooruitzien. Oh. Ik wil vandaag laten zien dat je nu de ideale tijd hebt om verwilderingsbollen te planten. Het voordeel daarvan is dat je ze niet eruit hoeft te halen en dat er elk jaar meer worden. En ik heb hier een mooi rijtje neergelegd. Het begint hier in februari, maart en de bloei stopt ergens in juni. Dus je hebt heel lang plezier ervan. Het is nu de ideale tijd. De nachten worden weer langer en de temperatuur gaat naar beneden. En je kunt eigenlijk bloembollen planten tot aan de eerste vorst. Maar zeker voor december. Dus daarom gaan we vandaag aan de slag. Wat me opvalt, ik zie daar een icoontje van bijenfriendly, hè? Ja. Vriendelijk voor bijen. Maar dat hebben ze niet allemaal, hè? Nee, dat hebben ze niet allemaal. Dus meer een bloem is doorveredeld, dan kan het zijn dat het niet meer gaat passen dat de bij daar de voeding uit kan halen. Dus des te dichter bij de natuur, des te beter voor de bijen. Ja. Maar we willen natuurlijk ook een beetje spektakel ertussen. Dus daarom hebben we een mooie mix dat er en voor de bijen iets is en dingen die in het oog springen. Oké, nou, dan gaan we beginnen. Ja. Hè? Dan moet ik mijn schop even pakken. Oh ja, schop. Schepje. Kan het gewoon tussen het gras? Moeten we het niet, dat het gras weg? Hoeft dat niet? Nee? Hoeft niet. We gaan gewoon in het gras werken. Ze alleen dadelijk in het voorjaar opletten dat je het niet mee afmaait. Maar hier kan het mooi tussen het gras opkomen en dan heb je meteen kleur in het voorjaar. Oké. Dus we doen er 2 krokusjes in. Grond erover, aanduwen. En je kunt eigenlijk, omdat het wat kleinere bolletjes zijn, hoef je niet meteen een gat te maken. Maar je kunt ook een beetje zo rond aan de kant doen. Ja, ja, ja. Doen we hier, wil je een wit sneeuwklokje? Ja. Sneeuwklokje. Hoppakee. Dan doen we weer wat krokus. Gewoon kriskras door elkaar, dat het in de lente een mooi kleurig geheel wordt. Dus de Oosterse sterhyacinth en de saffierhyacinth. En dan heb ik nog een hele mooie narcis, de Rif van Winckelm. En de sneeuwroem. Die volgen de krokussen en de sneeuwklokjes op. Dus deze gaan we nu planten. We gaan door naar de bloeitijd april-mei. 2 soorten blauwe druifjes. Oké. Een lichtblauwe en een dubbelkleurige. Oké. En de boshyacinth en nog een narcis. En deze bloeit weer later als de narcis die we net hadden. Ja. Dus zo gaan we weer een stapje verder. Eentje van elk, Chantal? Ja, doe er maar steeds eentje in. Een beetje mooi verspreiden, dus niet op een hoopje. Ja. Niet dat ik commentaar krijg volgend jaar van hé Jansie, je hebt het verkeerd gekozen. Hatsefats. We gaan door naar maand mei. We hebben hier een mooie tulp. We hebben de hondsdraf. Het is een beetje lelieachtig, maar dan wat kleiner. En natuurlijk de fritillaria, het kievitsijbloem. De laatste ronde, zo De te laatste zeggen. ronde. Ja. We gaan door naar de maand juni. Dan hebben we de witte en de blauwe camassia, ook wel de prairielelie genoemd. Hé, prairie. Komt Prairie. bekend voor. Ja. En we zijn begonnen met het sneeuwklokje. En de afsluiter van deze ronde is het zomerklokje. Nou ja, de cirkel is dan rond, hè? De cirkel is rond. Ja. Het is wel een flinke, die prairielelie, hè? Ja, maar er komt ook een hele grote bloem uit. Nou, klaar? Klaar. Ik zou zeggen, laat het voorjaar maar komen dan. Ja, en nu afwachten.